Guys, today we are making a Warzone video. I want this skin. Van welk land? Wood. Wood. Shit. Guys, make sure to not run in shit. Kijk eens aan de advanced afgelopen. I like Nani. Flipping shits. You can load out from Coop. You can load up Coop. You can load. Oh! After you, go. No. Another map. Wat? Another map. Die. Ja. Dat is Hoe gooi ik Druk het? R1 en L1 op dezelfde tijd. Ja, pas op. Die, zoals die kun je. L1 en R2. Nee, kijk. L. Kijk hier. Die twee. Zie die twee druk. Op joh. Zie jij? Oké. Nee, net wel. Nou moet allemaal naar mij toe komen rustig. Wel, helemaal niet willen dat. Helemaal niet willen dat. Helemaal niet willen dat trouwens. What's now a hello close hello out there. What are you saying? I think the point is good.